heb ik vandaag een mukbang samen met Isa. Hallo! En je ziet, we hebben niet meer veel. We hebben echt lekker veel. We hebben pizza van New York Pizza. We hebben side dishes. We hebben een toetje. Allemaal lekkere snacks. Heerlijk. Ja, we hebben echt niet normaal veel honger. Zoveel honger. Ja, ik ook. Niet normaal. Als je zin hebt in deze video, vergeet dan zeker niet een blauw duimpje omhoog te geven. Isa heeft zelf ook een YouTube kanaal, yes. Dus ik zal een link in de beschrijving zetten en dan kan je haar kanaal checken. Vergeet ook zeker niet op mijn kanaal te abonneren. En ja, ons volg op Instagram. Ja. Gewoon Isa Luna, ben jij toch? Ja. En mij staat gevoerd. Dus weet je, we gaan gewoon lekker eten. Ja, zoveel zin in. We hebben ook een toetje, namelijk dit cinnamon bread. Ja. Dus dat zou ik net even opzij zetten. Ja. En ze hadden dus geen cinnamon swirl. Of icing. Nee, icing, ja. Dus dat moeten we even zelf maken met de suiker. Okay. In plaats van icing hebben we twee koekjes gekregen. Ja. Oké, okay. Dit is buffalo chicken. Ja, buffalo chicken. Van wat is lekker. Polderen. Zullen we het ook maken? Ja. Dit ziet er lekker uit. Oh, dat zijn pizza rolls. Dit zijn de pizza rolls. Dat hebben we met bacon. Oh, dat ziet er fucking lekker uit. Het ruikt zo lekker ook. We hebben een pepperoni pizza. Daar gaan we aan de pepperoni pizza. Garlic bread. Oh, het ziet er ook heerlijk uit. Het ruikt ook zo. Niet normaal. Oh, ik ga het even van neerzetten. Ja. We hebben buffalo wings. Ook heel lekker. Moeten we niet met buffalo wings met hot sauce. Hot sauce, ja, fucking lekker. Ja, 1, 2, 3, okay. Helemaal goed. Ja, heerlijk. Je hebt zoveel. Niet normaal. Echt niet normaal. Ik hoop dat we het niet opeten. Oh, dat hoop ik. Gewoon 10.000 calorie challenge. Ja, echt zo. Heb je een keer 10.000 calorie challenge gedaan? Nee. Dat is altijd voor jou. Heel veel mensen vragen het, maar het is echt heel zwaar. Ik denk dat het niet lukt. Want het is ook niet leuk. Nee. Maar ik wil het wel echt een keer doen. Echt. Ja, het is heel zwaar. Mm-hmm. Het is wel grappig om het met iemand te doen. Dan ja, alleen. Isabel wil het niet doen. Maar ik ben het van de zomer een keer begonnen. En toen voelde Isabel en ik zo niet een eetdrang. Niet goed, weet je wel. Van, we begonnen met het ontbijt en het werkte gewoon allemaal niet. Weet je wat je dit moet doen? De avond ervoor al beginnen. Dat mag. Dus die nacht ga je gewoon fucking veel eten. Dan heb je al een calorieën, dan sta je heel vroeg op. En moet je tussendoor elke keer lopen. Gewoon echt wandelen, want dan voel je je weer beter. En geen donuts. Echt geen donuts. Daar word je zo misselijk van. Ik mijn de calorieën challenge hadden we donuts na. Dat was echt niet normaal. Nee. Echt goed. Vind ik lekker? Ja, wat is dit? Dit is die rolls, die pizza rolls. Met bacon hadden we toch of niet? Maar wel. Margarita. Ik weet niet meer. Ik doe niet. Bacon? Het is een pizza roll. Nee, dan gewoon met kaas. Was wel met bacon lekkerder geweest, denk ik. Ja, of met pepper gewoon. Het is wel lekker. Maar ik dacht dat we hier wel kip en zo hebben. En daar die de dag. Is met zelf zeggen, wel lekker ook. Ja, heel lekker. Moet ik vragen? Oh ja, dat wil ik gaan doen. Even kijken. Kom helemaal tot rust. Ja, echt hè? Oh mijn god. Eindelijk eten. Hoeveel verdien je met YouTube? 10.000 per maand. Nee. Dat kan je ook niet zeggen. Nee, nee. Want ja, je hebt eigenlijk niet een vast salaris of zo. Nee, klopt. Dus niet van, oh ik heb een contract van... Elke maand verdien ik dit of nee. Nee. Het kan echt heel erg verschillen. Ja, dus het ligt ook aan hoe vaak je plaatst en of je samenwerking hebt. Ja, want met één samenwerking kan je opeens best wel veel verdienen, maar je kan ook juist weer heel lang niks verdienen. Als je geen samenwerking hebt, of niks heel weinig. Ja, of om een kleine. Mm-hmm. Ja. Dit is ook lekker. Hij is wel lekker, een beetje pittig. Ja. Zullen we 2020 opnieuw doen of helemaal vergeten? Ik denk misschien wel opnieuw doen dan. Ik ook. Ik vond het, het was wel een beetje saai, maar het was alsnog wel heel erg leuk en ik heb wel ook veel geleerd. Ik ook, want ik ben in 2020 even goed begonnen met YouTube. Ja. Waar ik normaal niet zoveel tijd voor had gehad, dus niet zo goed was begonnen. Ja, ik heb ook in 2020 echt veel aan YouTube gedaan. Ja. Vooral quarantaine met die dagvlogs. Ja. En ik vond het uiteindelijk alsnog best wel een leuk jaar als ik er zo op terugkijk.
Ik vond de zomer ook wel leuk. Ook altijd, ja. Alleen, het einde werd een beetje langdradig. Ja, nu. Nu duurt het te lang. Ja. Zit kaas op deze pizza, of niet? Zeg maar echt. Volgens mij wel. Bij de oude pizza zit kaas, maar hier is echt maar kaas. Maar hier is ja, meerdere soorten kaas voor mij. Wat vind jij het leukste aan YouTube? De vrijheid. Die het geeft. En de kijkers. Ja. Dat is echt heel erg leuk. Een soort van gewoon een hele grote vriendinnengroep of zo. Ja. Ja. Ik denk het leukst. Het leukste vind ik denk dat je wat je doet, een soort van je werk kan zijn. Dus dat je een soort geld kan verdienen. En leuk. Dat het heel erg wordt gewaardeerd met iets wat je leuk vindt. Mm-hmm. Dat vind ik echt het leukst. Ja. Ik ook. Ja. En ook echt de vrijheid die je hebt. Ja. Het soort van, je kan gewoon altijd zelf bepalen wanneer je wil werken. Maar aan de andere kant werk je ook weer altijd. Dus zo'n vrijheid heb je ook niet, maar wel meer dan. Maar je werk voelt niet echt als werk. Ja. Dus ja. Tips voor gezonde snacks. Nou, niet dit. Ja, sorry. Doe ons niet na. Nee, doe ons niet na. Ik vind wel groenten met een dipje. Vind ik lekker. Ja. Gewoon lekker. Of aioli of zo gewoon. Komkommer. Ja, komkommer. Wortel. Ja, met hummus of zo. Ja. Ja. Ik ga dit nemen. Dit is een buffalo chicken wing. Oh, haar in de mond. Is het lekker? Heel lekker. Ik ga het nemen. Ik vind het echt moeilijk eten. Helemaal skip. Heel zacht. Ja. Lekker. Lekker. Oh, echt lekker. Ik heb een nieuwe pizza. Nog nooit al deze snacks gehad. Ik ook niet. Want meestal, je gaat niet een pizza en snacks bestellen, want het is gewoon te veel. Welke keer heb ik garlic bread? Toen gingen we in de avond wel een paar snacks bestellen. Oh, toen hadden ze deze dingen nog niet. Toen hebben we garlic bread in de hand. Oh, ik wil die garlic bread ook echt proeven. Ja, ook. Weet je wat ik wil? Dat heb je in Amerika. Maar bij een pizza, zo'n garlic saus waar je nog weer in kan dippen. Oh, ja. Dat wil ik ook. Nou, we hebben eigenlijk echt zo'n vet nodig. Ja, zo'n vet. Wat, ga je dit dan hier leggen? Ja. Ik heb echt zin om zo'n vet te halen. Nee, lekker vingers af likken. Oké, wil je garlic pressen? Ja. Ik moet wel met mijn gelikte vinger. Waar waren jullie vroeger het meest onzeker over? Maar ja, vroeger. Ik ben nog steeds onzeker over dingen. Thanks. Zo zwaar, hè? Ja, het is ook met kaas volgens mij. Nu kan iedereen achter me binnen kijken. Lekker. Het is wel niet zo warm meer. Nee. Het is wel nog lekker, maar het is wel lekker als het warm is. Mm-hmm. Ja, waar ik onzeker over was. Eigenlijk dat ik vroeger misschien minder onzeker was dan nu. Ja? Zeg maar, ja, niet echt. Ik ben nu ook niet heel onzeker, maar gewoon door social media. Zeg maar, daarop heb je toch. Gewoon zeg maar, in het normale leven heb ik wel het gevoel dat ik gewoon. Zeg maar, ik snap wat je bedoelt. Op zich, dan ben ik wel gewoon tevreden over mezelf. Maar kijk op TikTok of op Insta, dan denk ik echt van wat, waarom zijn die mensen zo mooi? Weet je wel? Dan ben je opeens helemaal niet meer tevreden of zo. Ja. Sinds Instagram zo heel erg is, ben ik veel meer bezig van oh my god, ik heb echt een kut lichaam. Of waarom heeft die het? Waarom doet die het wel? Weet je wel? Dat soort dingen. Zou ik het echt? Nee. Op strand of zo? Ja. Dan niet. Nee. Maar echt dan juist op social media. Ja, als je met vriendinnen bent of zo, dan heb je niks aan de hand. Nee, maar dan door social media wel. Ja, echt. Ja, vroeger ben ik wel een beetje hetzelfde als nu, denk ik. Ja, ik denk dat ik vroeger veel onzekerder was met wat mensen van me vonden. Ja. Als je op een feestje was, dan dacht ik: oh, vinden ze mij wel leuk? Of willen ze mij hier wel? Of, ja. Dat denk ik. Ja. Want ik nu zo snel zit te eten, zit ik nu alweer half vol. Ja. Gewoon dat je in één keer door gaat eten. We zeiden nog, we gaan echt op letten, maar. Maar dat kan gewoon niet. Voor Isa, hoe ging je om met een lange afstandsrelatie? Het lijkt me ook zo moeilijk. Ja, nou voor de mensen die het niet weten, ik had dus 2,5 jaar een lange afstandsrelatie. Vriend woonde eerst in Nederland, maar toen was hij verhuisd naar Aruba. En nu is hij sinds maart, dus bijna een jaar alweer. Ja. Weer in Nederland. Maar ja, we hadden dus een lange afstandsrelatie van Nederland tot Aruba. En dat is ook echt, echt een lange afstand. Ja. Het is niet alsof je ik zie dan op TikTok of gewoon op mensen vertellen van ja, we hebben een lange afstandsrelatie, 2 uur met de trein. Dan denk ik echt, nou, je moet eens weten. Dit was 9 uur met het vliegtuig. Ja. Dus ja, het was lastig. Maar hoe we ermee om zijn gegaan is gewoon
wel veel blijven praten, facetimen, eerlijk zijn tegen elkaar. Wel gewoon contact houden, maar ook niet te veel op elkaar zitten, zeg maar. Ja. En gewoon als we elkaar zagen, hele leuke dingen doen. Dus dat, als je elkaar ziet, is het dan wel echt veel bijzonderer. Dan waardeer je het veel meer dan nu. Want toen hij nog in Nederland woonde, daarvoor dan gingen we altijd gewoon in bed liggen. Weet je wel, film kijken. Dat is ook leuk. Maar toen gingen we gewoon altijd echt wat leuks doen. Dus dat is wel echt... En kijk er zo naar uit, denk ik. Ja, om elkaar weer te zien. En nu is gewoon normaal. Als je gaat echt waarderen. Ja. Maar het was wel lastig hoor. Ja, ik zou niet weten wat ik moet doen. Iedereen zegt wel van, ja, ik zou het echt nooit kunnen. En dat dacht ik ook. Nee. Maar je gaat het niet opeens uitmaken als iemand dan gaat, weet je wel. Nee. Dan denk je van, nou, we proberen het wel. En zo gaat het steeds langer door. Want je gaat niet opeens, hij is weg, oké, ik vind het niet meer leuk, het is uit. Want zo werkt dat niet. Nee, want dan ga je alsnog elkaar blijven bedenken. Ja. Nou. Nou. Maar, nu wonen jullie lekker samen. Ja. Dus je hebt al je tijd teruggekregen die echt, je gemist. Alle de afstand is nu maximaal een meter tussen ons. Ja. De hele dag, de hele week. Ja. Maar wel daar wel. Mensen zeggen dan altijd van, kan je nu dan als je elkaar lang niet ziet van, oh ja, dat kan wel, want je hebt een lange afstand. Ja. Van je kan het wel. Maar als ik nu 2 dagen niet zie, dan is het alweer kut. Zeg maar dat is echt niet dat nog in je systeem zit of zo. Echt niet dat je dan nu denkt van, nou, dat kan weer even, omdat ik het al een keer heb gedaan. Maar ik heb ook wel dat mijn vrienden echt vaak zie, dat ik ook wel ongeveer om de 2 dagen of in het weekend, echt het hele weekend lang. Mm-hmm. En ik had hem echt pas 3 dagen niet gezien en toen dacht ik echt, wow, ik heb echt wel een week niet gezien of zo. Ik denk echt van, dat is echt niet leuk. Maar wij zijn zeg maar letterlijk sinds elkaar, zeg maar, hebben ontmoet en zijn gaan afspreken, hebben elkaar nooit langer gezien dan een week niet. Ja. Een week. Ja. En die week dat duurde net een maand. Ja. Dus, hoe de fuck, als ik voor een paar maanden niet zie, dan zou ik echt denken van, oh my god. Maar volgens mij, het maximale is van 5 maanden. Nou, heel lang. Bijna een half jaar. Ja. Maar we probeerden wel elke vakantie naar elkaar toe te gaan. Dus dan ook de herfstvakantie, de voorjaarsvakantie, dan kwam hij hier en dan ging ik daarheen. Dus soms zat er dan 8 weken tussen de zomer en de voorjaar. Maar dan de andere periode was weer veel langer. Dus. Maar inderdaad, we gaan wel echt leuke dingen doen. Mm. Ja. We echt een soort weer op vakantie samen en zo. En ook gewoon als hij hier kwam, zijn we echt dingen zoeken om te doen. Om niet de hele dag in bed te liggen. Nee, dat vind je als een nog doen we altijd hoor. In de avond even serie kijken. We gaan nooit echt wel af en toe naar buiten, maar niet echt veel of zo. Nee. Dan kan je nu ook niet heel veel doen. Maar dan ging je gewoon echt de hele tijd het leuks doen. Ja. Ik denk dat het wel echt belangrijk is voor je relatie. Dat je leuke dingen blijft doen. Ja. Maar op die manier hoe we dat toen deden, is ook niet echt altijd haalbaar of zo. Want we gingen dan gewoon heel vaak uit eten, heel vaak lunchen. En als je dat in je normale leven doet, maar gewoon altijd met elkaar bent, dan ga ik echt tering van uit. Dus dat kan niet echt. Nee, dat kan niet eens. Maar wat is de leukste samenwerking die jullie hebben gehad? Oeh, lastig. Volgens mij hebben we dat niet samen al een keer beantwoord. Ja? Nee, niet meer eigenlijk. Nou, wat is het met jou? Ik weet niet, bij jou? Of naar Lenka? Ik denk misschien Shein. Giveaway. Omdat die heel goed was gegaan. Dus dan is het ook leuk. Leuk, ja. En die gaan altijd goed. Ja, ik vind Shein sowieso ook leuk. Maar ik vind bijvoorbeeld iets als de Xenos of zo. Daar heb ik een paar keer mee samengewerkt. Dat is ook heel cool. Want Xenos is echt een winkel waar je normaal ook al tegen gaat. Ja. Iedereen die je kent heeft wel iets van de Xenos. Weet je wel. Het is gewoon zo'n grote winkel. Dat het echt heel cool is om mee samen te werken. Ja, hou ik ook inderdaad. Ja. Ook heel leuk. En met Decenio van die posters, dat vind ik ook altijd heel leuk. Dat is ook gewoon echt een leuk merk. Ja. Ik heb nog ik neem de helft ook gewoon weer vergeten. Ja, ik ook. Ja, ik heb nog niet echt iets gehad dat die me benaderde dat ik echt dacht van wow, weet je wel. Nee. Dat lijkt me wel echt heel cool als je op een gegeven moment bijvoorbeeld Dior of Gucci of zo, weet je. Dat die mensen weer samenwerken, dat is echt bizar. Ja. Maar dat is bij mij nog niet echt in de nabije toekomst. Maar dat is wel gewoon echt cool. Ja. Bijvoorbeeld Eva had samenwerking met McDonald's. Dat is ook zo cool. Ja, dat is echt mijn droom. Met McDonald's. Ja, echt hoor. Maar dat is gewoon iets wat je in normaal zeg maar, ook zou kopen. Mm-hmm. Dus en dan krijg je het. Ja. Nek zeker. Ja, Of gewoon met New York Pizza. Hallo, New York Pizza. Hij is jullie dus bijna niet gesponsord. Zij zit in mijn vorige mukbang met die udon noodles. Ja. Het gesponsord. Oh, ja. Ik heb nog niet gekeken. Ik had wel even gekeken. Nou, het zag er ook wel de video uit, maar dat was gewoon dat het dan er leuk uitzag. Ja.
Maar ik zei eronder, ja, was het maar een sponsor. Ja, was niet zo, nee. Nee. Helaas. Wat vinden jullie van vreemd gaan en tot hoever is vreemd gaan voor jullie? Nou, ik vind vreemd gaan niet goed. Nee. Wat vind je ervan? Nou, verschrikkelijk. Ja, ik ook. Het is zeg maar een soort van, voor mij misschien wel nog in welke situatie. Ik vind sowieso, nou ja, vanaf zoenen, zeg maar, vind ik het vreemd gaan. Ik vind ook heel intiem dansen of zo, zeg maar, niet meteen vreemd gaan, maar wel niet leuk. Nee, maar ik vind als jij bijvoorbeeld heel veel contact met een ander hebt. Ja, vind ik ook een soort dan van. Dan vind ik ook een soort vreemd gaan. Zo, hij is achter je rug om gewoon dagen of aan het feesten. Ja, ik ga heim, ja. Ja, dat is niet goed. Nee, en ik vind wel, zeg maar, het ligt er wel aan in welke situatie het is. Ja. Nou, ik zou het wel lastig vinden om mijn vriend daar om te vergeven. Ik weet niet wat zou kunnen. Ik zou, je weet niet of je, zeg maar, misschien kan je vergeven, maar niet vergeten. Uh-huh. En dan ga je een relatie toch stuk lopen. Omdat je hem toch niet gaat vertrouwen. Ja. Ja, of gewoon, maar wel heel erg aan in welke situatie. Maar zou het uitmaken als je bijvoorbeeld achterkomt dat hij heel veel belt en echt met een andere meid? Nee, ik zal het niet direct uitmaken, maar ik zal wel even gaan praten. Ja. Ik zou wel willen weten waarom. Ja. En als je dan uiteindelijk achterkijkt, ik denk dat altijd de achterliggende gedachte is dat hij dan behoefte aan iemand anders heeft in plaats van jou. Want anders is hij niet met een ander. Nee. En dan, ja, is heel kut, maar dan kunnen we wel doorgaan met de relatie, maar het heeft toch niet echt zin, want hij hoeft toch niet meer met mij, zeg maar, volledig. Meestal als er zoiets gebeurt, dan zit de relatie al niet goed. Mm-hmm. Dus eigenlijk kun je dan beter wel gewoon punten achterzetten. Ja. En stel hij zich helemaal in dronken bij bijvoorbeeld iemand zoenen of iemand zoent hem en... Dat zou misschien nog wel vergeven worden. Ja, maar ik zou misschien wel uitmaken of... Ja. Maar dat misschien wel weer kans is dat hij als hij heel erg zijn best doet dan... Ja, ik zou wel heel kut voelen, maar ik zou misschien daarom... Het ligt wel echt heel erg aan in welke situatie. Mm-hmm. Maar als je gewoon heel lang met een meid zoent hem opeens of zo... Dan ja, en hij doet het meteen weg. Ja, of gewoon dat hij echt denkt van wat de fuck overkomt me, weet je wel. Dat, ja, ik zou dat nog wel kunnen accepteren misschien. Maar dat weet, zeg je nu niet meer hoe het is of je dan... Maar als je gebeurt dan weer kapot. Ja. Nou, is gelukkig bij mij nog nooit gebeurd. Nee, ik hoop niet dat het gaat gebeuren. Hmm. Ik denk ook, ja, dan kan je het beter gewoon uitmaken. Van tevoren al, als je al het idee hebt dat je met iemand anders gaat. Wat vinden jullie leuke eigenschappen van elkaar? Ik vind het leuk dat je heel eerlijk bent. Gewoon, je bent echt ook echt als op camera. Hmm. Dat is heel erg leuk. En je praat heel makkelijk, ik zelf ook. En dat is ook gewoon echt leuk gesprek. Het klinkt gewoon goed. Ja, ja. En we hebben niet eens zoveel gemeen met elkaar. Nee, zeg maar, bepaalde dingen wel, maar ook weer niet. Ja, ja. Ook weer heel anders, maar wel gewoon heel gezellig. Ja. Ja, ik denk gewoon echt je eerlijkheid is leuk. Ja, ik vind dat jij gewoon inderdaad heel gezellig bent. En ook wel gewoon, hoe noem je dat? Open minded, zeg maar. Ja. Dat je gewoon alles gezellig gewoon vindt open, en open. Ja. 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 En ik vind het gewoon ook leuk dat je YouTube doet. Ja, ja, dat is echt, dat is echt leuk dat om dat te delen. Ja. Ik denk dat we anders, nou, zullen we elkaar ook niet tegenkomen. Nee. Maar ik denk dat we niet per se op elkaar afgestapt zouden zijn. In een andere situatie. Dan ken je degene niet. Nee. Nee, maar dat is echt leuk. We kunnen gewoon daar heel lekker over praten. Er zijn best wel weinig mensen die dat doen, die je kent, zeg maar. Klopt, klopt. Ja. Dus dat... Ja. Ik zit echt wel vol, ik hoor. Ook. Ik heb wel ook zin in het cinnamon bread. Ja, dat kan zo wel. Oh ja, het ding is bijna leeg. Oh, hij gaat uitgeven. Cheesy. Cheesy. Dat is wel een beetje koud al. Ja. Wie is het meest romantisch, je vriend of jij? Ze zijn beide niet heel romantisch. Nee? Nee. Ik vind het lastig. Ik, zeg maar, we doen wel gewoon dingen voor elkaar, lieve dingen. Maar niet echt romantisch als in we gaan vaccinelichtjes om het bed heen zetten of zo. Nee. Zo'n heel spoor daarvan. Maar ik hou er ook niet zo van, eerlijk gezegd. Ik denk dat ik het ben, maar ik denk wel dat wij allebei juist wel een beetje van elkaar zijn. Ja? Ja, wel leuk. Maar misschien wilt we een rubber lief zijn. Ja. Ik denk als je eenmaal... Wat voor dingen doe je dan? Wat romantisch. Nou, ik heb wel kaartjes aangestoken of in bad en zo. Echt? Dat is wel precies. En gewoon dan gaat hij opeens allemaal lekkere dingen halen. Of met
met kerst had hij zo'n merci reep met onze foto erop en ik hou van je. Gewoon van die kleine nette dingetjes en zo. Maar ik denk, omdat we nog echt net een relatie hebben, dan ik denk ja. Op een gegeven moment, ja. Ja, wij doen wel ook gewoon een cadeautje voor elkaar of zo, dat soort dingen. Ook wel gewoon spontaan, dus niet altijd bijvoorbeeld alleen maar met vader. Nee. Dat vind ik juist stom. Maar nou, mijn vriend is op Valentijnsdag gedaan. Ja, maar dat is wel leuk ook. Nou. Ja, maar heel veel koppels doen dan alleen op Valentijn een cadeautje en ja. De rest van het jaar niet. Maar hoezo eigenlijk een cadeau? Ik vind Valentijnsdag meer iets leuks dan doen. Ja. Dan, hoezo? Ja, vind ik ook. Zou je op Valentijnsdag een bijvoorbeeld AirPods kopen of ik zeg maar of een broek of een shirt? Dat vind ik echt raar. Nou. Ik hij mag wel kopen hoor, maar. Nou, het is beter met je leukste om. Ja. Ja. Maar vier, de liefde. Ja. Met acht. Nee, liefde van commerciële cadeaus. Ja. Nee, sowieso. Ik zou het ook veel leuker vinden om met hem een dagje weg te gaan of uit eten te gaan of iets leuks te doen dan dat ik een shirt krijg. Ja. Dat heb ik daar. Ja, ja dat heb ik leuk, maar. Ook leuk, maar. Iets doen is toch altijd leuk. Ja. Ja. Ik doe echt vol. Ja, ik ook wel een beetje. Oeh, cinnamon bread. Oh, gek. En we hebben hier een bakje met water. Moet er suiker. Maar we moeten even nog een lepel. We kunnen wel ook met dit roeren op zich. Ja, kan ook wel. Is het goed denk? Ja, toch? Cheers! Ik dat het niet meer warm is. Ja. Pepper. Die kaneel zo lekker ook. Ja. Ja. Wel jammer dat het niet warm is. Maar ik heb echt geen zin om dit op te maken. Nee, nee. Ik vind het lekker dat het zo hard is, zeg maar. Dat je echt zo. Dat is niet zo zacht. Ja. Nou, ik vind het ook lekker eigenlijk dat je nu lekker kan dippen zo. Ik ook veel lekkerder dan dat het erop zit. Dan doen ze ook altijd echt veel te veel op, of juist te weinig. Omdat er geen plastic meer was, hebben we twee van die hoekjes, van veel broeken gekregen. En weet je, hebben we die niet besteld? Nee, echt hoor. Want wilden we eigenlijk niet bestellen. Dan hebben we er nog twee bij gekregen. Ja. Waar kunnen mensen je echt wakker voor maken? Nou, laat mij maar gewoon slapen. Ja? Ja. Mij? Ja, maar dan zeggen mensen voor eten, maar dan bedenk even dat je in de nacht lekker zou met iemand. Hoi, wil je sushi? Ja, nee hoor. Dan ben je zo misselijk. Dan denk ik echt van nee, ik wil slapen. Ja. In de nacht denk ik echt slapen. Vakantie dat wel. Ik wou dat zeggen. Of als iemand zou zeggen, je mag nu naar Curaçao. Ja, dat is wel echt. Of gewoon, ik vind het dus ook altijd leuk. Als je voor Schiphol of als je op vakantie gaat, dat je lekker in de nacht gaat. Ja. Zo, en dan ben je zo'n uurtje slapen en dan word je lekker wakker. En dan midden in de nacht, en mensen haten dat altijd echt. Ik ging met mijn vriend op vakantie in de zomer en toen moest ze ook om 4 uur of zo op om naar de parkeerding te gaan. Mm. En hij vond het echt heel kut. Hij zei net van, moet je zo vroeg op? Ja, ik had er helemaal zin in. En ik ben echt niet lekker. Ja, echt leuk, ja. Ik vind op vakantie ook altijd heel leuk om in de nacht te gaan rijden als we met de auto gaan. Oh ja, op wintersport of zo. Ja. Maar verder niet hoor. Verder wil ik liever lekker slapen. Dus je mag me ook wel wakker maken als er brand is of zo. Maar als, als er iets is. Inderdaad. Maar om echt iets leuks te gaan doen. Of ik heb iets gewonnen of zo. Ja. De loterij. Maar ja, wie merkt dat nou in de nacht, zeg maar. Ja. Alsof iemand om 4 uur 's nachts gaat zien dat jij de loterij gewonnen hebt. Wow. Dit is echt lekker hè? Niet normaal. Is het influencer leven altijd leuk? Wat? Oh nee, wat is er niet leuk? Nee, het is niet altijd leuk. Nee. Maar over het algemeen vind ik het wel leuk. Ik ook. Maar je hebt wel echt altijd aan je hoofd. Een soort van wanneer je dan geen video's hebt of weggaat en je moet video's dan dan inplannen, dan kan ik wel echt niet echt per se stress, maar dat ik gewoon constant eraan aan of als je bijvoorbeeld niet genoeg hebt geweekvlogd. Ja. Dan voel ik me kut. Ja, ik ook. Oh nee, ik heb zo'n stomme weekvlog. Stomme weekvlog. Of ja, dat je die week niks gaat doen. Ja. Zeg maar dat. Of je hebt niks geplaatst op Insta. Ja. Je hebt niks story geplaatst. Dan voel je echt zo'n druk van. Ik denk van, het is niet zo erg, zeg maar. Nee. Er zijn natuurlijk veel ergere dingen. Maar toch heb je er constant in je hoofd. Je ligt in bed, je denkt aan. Je wordt wakker, je denkt aan. Je bent gewoon constant ermee bezig. Ja, je hebt altijd een soort druk. Iets in je lichaam. En je denkt, ik moet iets doen of zo. Ja.
En ik kan het op zich wel uitzetten als ik een serie of zo ga kijken, maar dan daarna heb ik echt meteen weer het gevoel van, moet iets. En ja, verder vind ik het eigenlijk wel leuk. Ik ook. Soms heb ik geen zin om te editen. Ja. Of dan heb ik het heel druk en dan moet ik nog editen. Ja. En dat is wel vervelend, maar ik bedoel, met ander werk maak je er ook tijd voor. Ja, dus klopt. Over het algemeen vind ik het meer leuk als stom. Ja. Maar als je dan stomme dingen moet noemen, dan is het dat. En misschien dat je soms heel erg de druk voelt van, oh, die doet het echt veel beter. Of ja, dat, dat je heel erg onzeker wordt in sommige dingen. Ja, ja, heel erg vergelijken. Dus verder, ik vond het heel leuk. Ja, ik ook. Ik vind het, ik had nooit verwacht dat ik dit zou doen. Ik ook dat ik zo ver zou gaan. Ik ook, ik had er echt nooit bij stilgestaan van, oh, ik ga een YouTube kanaal beginnen, want ik ga zo bekend worden. Helemaal niet. Ook gewoon echt niet over nagedacht. Ook niet over nagedacht dat het kon gebeuren. Of nee, dat had ik nooit verwacht. Maar als je mij dit had verteld, had ik het niet geloofd. Dat dit allemaal zou krijgen. En... Nee, ik ook niet. Ik dacht wel al van... Er zijn YouTubers die echt dingen opgestuurd krijgen, gratis kleding en zo. Maar ik dacht niet dat het... Dat je ooit kon. Nee, inderdaad. Dat je dat zelf ook zou bereiken. Daar deed ik het ook helemaal niet voor. Nee. Daar kan je het ook niet voor doen, maar dan stop je er gelijk mee. Dan hou je niet vol. Nee. Nou, als het niet je ding is, dan geef ik je minimaal een half jaar. En dan stop je ermee. Ja. Ja. Maximaal een half jaar. Ja, dat is wel. Minimaal. Ik zat er opeens naar over. Schoolmotivatietips heb ik zelf ook niet. Nou, een planning maken. Is wel echt. Jij bent wel heel ordelijk. Ja. Ordelijk. Ja, ik ben wel heel geordend, ja. Maar ik hou me ook niet al. Nou kijk, op meestal als ik een planning maak, dan hou ik me er wel aan. Maar vaak maak ik gewoon geen planning. En is het ook heel erg lastig. Ja. Maar wel echt een tip is om een planning te maken. Want dan weet je gewoon voor elke dag wat je moet doen. Dan heb je niet het gevoel van ik moet zoveel doen, maar ik heb geen idee wat. Want dat heb ik altijd. Ja, dat heb ik ook. Maar weet je wat heel raar is eigenlijk? Ik zit even terug te denken. Vroeger was ik heel georganiseerd. Ja? Niet normaal. Ik had alles uitgeschreven. Alles wist ik op de middelbare school. Ik had planningen. Ja? Boekjes. Alles. En sinds de HBO echt. Ik doe maar wat of zo. Ja, ik had het. Nee, juist met HBO had ik het ook wel. Op de middelbare school ook hoor. Maar met HBO ook. Maar. En bij alle les binnen, het avond van tevoren, dat ben ik. Ik ook. Tenzij ik een planning maak. Nou, dan moet je wel die planning maken. Maar ik vind plannen op zich dus wel heel leuk. Alleen, meestal denk ik gewoon van ja, komt wel. Maar dan heb je wel constant het gevoel van, het moet niet, maar ik weet niet echt wat. Maar ik weet dat het veel is, maar wat moet ik doen? Ja. Dan heb je gewoon het rustig gevoel. Ja, inderdaad. Want soms dan valt het echt wel mee wat je moet doen, maar omdat je zo een chaos in je hoofd hebt, denk je van oh, ik heb zoveel dit en dit. En dan kijk je en denk je, ah joh, dat was zo gemaakt. Ja, dus dan kan je beter opschrijven wat je per dag moet doen. En dan heb je elke dag gewoon het gevoel van, ik denk, ik moet dat doen. En dan als je het gedaan hebt, ben je ook gewoon lekker klaar. Dan heb je niet nog steeds een onrustig gevoel van, ik red het alsnog niet. Nee. Nee, dus dat is wel echt veel handiger. Nee, maar ik vind het wel leuk om planning maken. Ik maak voor YouTube, heb ik een heel grote agenda met dagen en dan plan ik alles erin en zo. Want anders gaat het helemaal fout. Ik voor YouTube dus weer niet. Oh, ik wel heel erg. Want dat vind ik leuk. En school, dat boeit me niet. Ja. Nou, we hebben toch nog dat hele ding. Ja, oh my god. Maar dat toetje, dat gaat er altijd in. Ja. Dat is zo stom. Ik zit volgens mij te heet met mijn handen zo. Omdat het heel erg suikers zijn. Ja. Hebben we lang gefilmd, maar mijn gevoel is echt 10 minuten geleden begonnen. Ja, we hebben alles naar binnen geschoven. Nou, dat was de video. Vonden jullie de video nou leuk? Vergeet dan zeker niet om daar een hoofd te geven. Laat even weten wat je van de pizza mukbang vond. Want ik heb natuurlijk nooit een pizza mukbang gedaan. Dus vond je dat leuk? Let me know. Vergeet zeker niet te abonneren. En op Isa's kanaal natuurlijk te abonneren. Link staat in de beschrijving. En ons te volgen op Instagram. Wanneer komt deze video thuis online? Ik denk... niet aankomen zaterdag, maar volgende week zaterdag 12 uur. Dus de video van Isa staat al online. Dus daar gaan we allemaal leuke verhalen van jullie met problemen beantwoorden. Dus vergeet je ook niet te checken. Nou, heel erg bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei! Doei.